Omstreeks een uur geleden is een grote brand uitgebroken in het voormalig marinehospitaal in Overveen. De brandweer van Bloemendaal is met groot materieel uitgerukt en heeft een kwartier geleden assistentie gekregen van de Haarlemse brandweer en de brandweerkorpsen van de omliggende gemeenten. Het blussen is nog immer in volle gang. Ja, ik ben gewoon helemaal geschokt wat ik hier nu zie. Ik heb hier stage vroeger gelopen en nou, ik ben hier gewoon per ongeluk. En ja, ik vind het gewoon vreselijk. Het was zo'n leuk ziekenhuis. Die sfeer was echt zo goed. Dus ja, ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik wist wel dat het leeg stond, maar dit had ik niet verwacht. Nou, ik ga naar boven toe en ik denk, nou, daar gaat het. Het marinehospitaal staat in de brand. Dus ik roep hem, ik zeg nou, dus de fik is er, je kon erop wachten, hè? Je kon erop wachten. Ja, het is zover, hè? Het is triest, treurig, tragisch, maar ja, het is toch wel een markant punt hier, het marinehospitaal. En dat het op deze manier toch eraan gaat, is toch wel heel erg jammer, heel erg jammer. Nou, het stond al zo lang leeg, je kon er echt op wachten. 4 jaar na sluiting is dit dus het resultaat. Dat wat misschien iets had kunnen worden, een prachtig appartementencomplex of iets van gelijke strekking, dat wordt nu, op dit moment, opgevreten door gulzige vlammen. De vele mensen die op deze brand zijn afgekomen, houden zich daar echter niet mee bezig. Zij betreuren alleen maar het verlies van hun hospitaal, het marinehospitaal, aan die lommerrijke weg, daar in Overveen. Ja, wat... Vreselijk man, dat marinehospitaal, dat is nu helemaal af, fikt helemaal af. Voor Overveen is dat een grote ramp, weet je. Dat ziekenhuis, dat was gewoon Overveen. En ja, ik word er niet goed van. Ik ga naar huis. Vreselijk. Dag. Ik kom bij mijn zus vandaan en ineens zie ik brandweerwagens en ik zie hoop vuur bij het marinehospitaal. Ik denk dat ik wel weet hoe het komt. Voor mij is het aangestoken. Nou, ik vind het echt vreselijk. Ik heb hier gelegen. Ik heb mijn arm was in het gips. En ik heb hier gewoon gelegen. Ik mocht hier alles doen wat ik wilde. En ja, ik vind het gewoon vreselijk hier. De brand in het marinehospitaal laat de bevolking van Overveen in diepe verslagenheid achter. Jarenlang heeft men geknokt tegen de radicale bezuinigingen en voor de openstelling van hun marinehospitaal aan de Bloemendaalse weg. Vandaag is niet alleen het beeldbepalende gebouw in de allesvernietigende Vlammenzee opgegaan. Ook de tastbare herinnering aan de tijden van weleer is op deze dramatische dag definitief verwoest. Thank you.
Plaats. Rust. Manschappen. Vandaag, 11 mei 1967, moet ik u helaas mededelen dat ik niet langer uw commandant ben, maar uw geneesheer directeur. Is dat begrepen? Ja, commandant! Gezien de bezuinigingen van overheidswegen moeten er grote veranderingen plaatsvinden bij de Koninklijke Marine. Het marinehospitaal staat niet langer in dienst van Defensie, maar valt rechtstreeks onder de verantwoordelijkheid van de minister. Ons hospitaal is uit de commandolijn gehaald en is een gewoon marinebedrijf geworden. Mijn taak is thans gericht op het directeurschap en vandaar dat ik niet langer uw commandant ben, maar uw geneesheer directeur. Is dat begrepen? Ja, commandant! En over een jaar hoogstwaarschijnlijk niet langer uw geneesheer directeur, maar hoogstens uw directeur. Begrepen? Ja, commandant! Hey, acht! Laat rust. Ingerukt. Mars. Meneer de Bruin, even uw kop houden alsjeblieft. Waar heb je het over? Ach, zuster.
Ze hebben het weekend natuurlijk weer veel te veel tijd gehad. En ja, dan gaan ze zitten kletsen over het ziekenhuis, zusters, doktoren. Hun interesse gaat nou helemaal niet verder. Zal ik dan eens kijken of er al koffie is? Ik denk dat ik wel weet, een geheime relatie. Ja, kom op, benen bij de woord. Zuster, ga even aan de kant staan. Oh, ja, en naar de stoel. Meneer De Bruin? Ja? U komt er zelf vandaag wel even uit, hè? Oh, kom ik er zelf uit, zuster? Ja. Ik begrijp het donders goed, hè? Geen aandachttrekkerij. Zuster, zullen we anders de heren nu even hun injectie geven? Injectie? Wat voor injectie? Tegen op deze. Op deze? Wat is dat? Oh, dat is een hele besmettelijke ziekte. En de eerste symptomen zijn dat patiënten ontzettend slap beginnen te wandelen. Nou, dat is hier al begonnen. Reuze verontrustend. Ja, je net als in de maling, zuster. Nou, geen zins, koning. Geen zins. Kijk eens, roze mannen. Ja, ze heeft de dokter aan de haak geslagen. Hey, laat me raden. Doktoren zijn in dit ziekenhuis op één hand te tellen. Nou, je gaat de gang maar. Wij gaan zo prikken. Ah. Zuster, is dit nou menens of zit u ons in de maling te nemen? Menens toch echt? Zuster, ik moet mij met nergens mee bemoeien, maar volgens mij staan er vandaag geen injecties. En wie zegt dat? Toen kom maar, want. Ja, ja. Mannen, hou eens even op. Rust, reinheid en regelmaat. Dat is ons advies. Dus gewoon nou eens even ophouden en moest. Nou, is dat ook ons advies, mannen? Rust, reinheid en regelmaat. Nou, nu is dat het even klaar. Goedemorgen, alles en iedereen op deze zaal. Zuster Dauma, bij de opname vroegen ze mij of ik deze jongeman even bij u af wilde leveren, omdat ik hier toch moest dweilen. Dus dacht ik, kom op, ik doe daar niet moeilijk over. Ik pas dat gewoon even lekker in mijn slootje schema in. Wacht, oh, is het vies. En daarom, zuster, voor u een hele nieuwe recept. En dan ga ik maar gauw beginnen. Echt een mannenzaal. Zuster, wat ziet u rood? Ach ja, het ziekenhuis heeft een airco, behalve dit bejaarde te huis. Verliefd, zij is verliefd, ik zeg het je verliefd. Ja echt, ach! Goedemorgen, mijn naam is zuster Dauma, de hoofd van deze afdeling en tevens van deze zaal. Even de Rooi, matroos tweede klas. Oh, ja, zuster Trinette, zij gaat u verder opnemen. Matroos tweede klas. Goedemorgen, zuster Trinette, ik ga even de opname halen en zo bij terug. Hé, Jochie, met roos tweede klas, groentje. Word jij opgenomen voor lageruitslag? Wat sport eraan, Roy? Ja. Last van mijn maag. Oh. Last van je maag? Ja. Hoe kan hij nou last van zijn maag hebben? Hij komt pas net bij de marine. Je kan pas last van je maag hebben, alsof ze minstens een korporaal bent. Ja, en dat is voor jou nog een hele lange rit, man. Ja. Ho. Ik ben wel bijna matroos eerste klas. Oeh, jongens. Matroos eerste klas. Grote jongen! Deze mannen, volgens hen jouw meerdere, zijn het daar stierig te vinden. Hier heb je een fles en gaan we even een klas doen. De einde van de gang zijn wc's. Wat is een fles? Ik hoef niet, zuster. Met jullie nee, zuster. Voor de operatie. Ik hoef niet, want ik heb het al in mijn laaier zitten. Proberen die zet de kamer van de wc maar even open. En is die klasse zo? Ja. En wordt je naam even doof, zuster? Nee, een typische pisslaper. Ja. En welke landschap zit je? De Rooi normaal gesprekvoer op deze zaal is vrijwel onmogelijk. En dat noemt zich marine. De koninklijke marine. Schande voor onze majesteit. Die zijn gewoon een stelletje placebo-jantjes. Ben ik ook zo'n placebo-jantje, zuster? Oh, dokter! Ik kon die helemaal niet aankomen. Oh, nee, maar ben ik ook zo'n placebo-jantje, zuster Dauma? Ah ja, ik ben gewoon, gewoon, hè? Gewoon wat, zuster Dauma? Kom meneer De Rooi halen. Ah, daar is mijn prinsesje. Ik kom meneer De Rooi namelijk halen voor de röntgen. Oh, je mag met haar op zijn fotogroentje. Oh, wat ik ben zo'n land voor mijn paard. Zuster, ik kan die opname proberen helemaal nergens vinden. Ben jij niet Suzette, die nieuwe korporaal? Ja, dokter. De
valt het een beetje bij ons in overbeen. Nou, ik moet wel zeggen, dokter, het is wel even wennen hoor, want het hospitaal is zo zijn eigen gebruiker en geboten. Corporaal. Zuster, kun je die man nu meenemen naar de röntgenarts? Nou, corporaal, heb jij zin om straks om 5 uur wat bij Slichting te gaan drinken? Zuster! Nou, nou, spreek die maat van jullie, gaan we open. Zuster, ging er geen bel? Ja, en het is jouw taak om daarna te gaan kijken. Kijk nu bij Slichting? Maar wat is Slichting? Dat is het café van de marine aan de achterkant van het hospitaal. Dat is gezellig. 5 uur? Ja, goed, oké. Fantastisch, tot dan. Zuster Dauma. Wat was dat nou voor opmerking net? Bedenk aan de maagsfeer. Bedenk aan de maagsfeer. Alleen maar denken, zuster. Dus, alleen na gedegen onderzoek kunnen we weten wat de rooi echt mankeert. En dat in het bijzijn van de patiënt. Ik valt ontzettend van u tegen, zuster Dauma. Als je verliefd bent, kun je wel eens heel wat domme dingen zeggen. Ik denk eigenlijk dat de dag dat jullie ontslagen worden. Nee, we gaan koffie drinken. Ja, zuster, maar die bel dan. Dat komt later wel. Zo, daar ben ik echt even aan toe. Een mok in een strootje. Mijn verpakte ochtend. Het begon vanmorgen al om 8 uur. Ik blijf echt even 5 minuten lang zitten, zullen jullie het erg vinden. Roken mag niet meer sinds reorganisatie, hè? Roken mag niet meer sinds de reorganisatie, hè? Jullie hadden hartjes moeten gaan werken bij de papegaai bij de ingang. Roken mag niet meer sinds de reorganisatie. Je kan er gewoon stoppen met roken. Bij de portier boven ligt een enkeltje voor je in Amsterdam. Uitstappen met montage middenaar. Nou, ik vind het nieuwe restaurant echt helemaal niks. Echt zo'n defensie kantine. Dit heeft toch niet meer met de marine te maken? Waar is de marine nou? En ons schild? Ik in Porto Navigas. Krijg de hip met je potje Navigas. Weet jij eigenlijk wel wat die spreuk betekent? Dat ik de hip krijg naar een glaasje port. Waar de veilige haven liggen. Onze haven. Het hospitaal. Amen. Kijk, wat doet onze oude daar bij de Gouden Wand? Waarschijnlijk zit deze weer met het feit dat ze net bevoort is, de corporaal. Dat is echt niet waar iedereen bij is. Ja, ja, juist wel. Dat laat zien dat de corporaal ook meetelt. Nou, gelukkig is dat ze daar kan zitten. Ze heeft er hard voor gewend. Nee, van halve juist is je reorganisatie dat iedereen bij elkaar zit. Zeker omdat hier nu ook burgers komen. Maar het blijft wel een hospitaal van de marine. Je hebt het niet begrepen, het is een bedrijf. Van de marine. Nou, kijk zelf dan. Dat gedeelte heet nog steeds de Longroom en daar zitten de officieren. En daar is nog steeds de Garibal, daar zitten de onderofficieren. En waar zitten wij? Nou, hoekje bakboord. Matroos, wij zijn matroos. Wij zitten in het manschappengedeelte. Ja, zo gaat het bij de marine. En zo zal het blijven. En ik ben trots op. Wie zegt nou dat dit het manschappenhoek is? Een natuurlijke marineselectie. Maar, dat begrijpen jullie niet. Jezus, kunnen jullie het altijd zeiken, zeg? Ja, dat lust ik er nogal een paar, hè? Ja. Hé, hey, eens kijken. Hoe komt de oude weer aan met een plastic tas? Een gouden bal! Is een bezig misschien? Nou, ik dacht het niet. Het is nog eens in de klas. Corporaal van Middel. U bent werkelijk een uitstekend verpleegkundige. Maar ik wil niet dat u zo benadrukt dat er ook in deze ruimte sprake is van een gouden bal. Daarom geef ik u hoogstpersoonlijk deze gouden bal om u te laten zien. Dat het niet voor hier geldt, maar voor thuis. Thuis kunt u deze gouden bal op uw eigen tafel neerzetten. Ik dacht het niet, dacht het wel! Ja, commandant, het is helemaal niet bij mijn bedoeling geweest. Ik,
Ik wou jou wat vragen. Ja. Die zuster Dalma, ken je die eigenlijk? Nou, niet zo heel erg goed, dokter.
dat weet ik uit de wandelgangen. Ah, de wandelgangen. Ja. En wat vertellen die jou zo? Ik praat niet over collega's, dokter. Nee. Heeft zuster Thelma eigenlijk een relatie? Ze woont bij de oude moeder ergens in Overveen. Ik weet dat ze hier al jaren werkt. Ze had zendingzuster willen worden bij de missie. Maar dat vond de moeder niet goed, veel te ver weg. Dus is ze uiteindelijk maar dichter bij huis gebleven. Nou ja, kijk, waarom zou ze geen relatie hebben, hè? Jij hebt namelijk de mensen zo gauw door, Fie. Overigens is dit geen nieuwsgierigheid, nee, belangstelling. Puur belangstelling in de handen. Ja, dokter, dat moet hij haar zelf vragen. Waarschijnlijk heeft ze zoveel liefde voor het vak, dat er voor de liefde voor een man niks meer overblijft. Maar zou die Verschoor dan wat in haar zien? Nee, zij ziet wat in Verschoor, dat is toch wel leuk. Oh, leg eens uit, zie. Nou, gewoon, als ik op iemand val, dan krijg ik altijd van die rare dingen in de buik. En als die iemand dan te dicht bij me in de buurt komt, dan gaan die vlinders fladderen en dan doe ik dingen die ik eigenlijk niet wil, maar dat wordt dan bepaald door die vlinders. En dat is nu ook zo bij zuster Doma? Zeg.
dames. Karel, weet jij wat dan allemaal nog komt? Ik had voor vijf, mevrouw Velsen. U kent Dalman, de man van de klok, dus nog even geduld. Nou, mag ik dan een kopje thee van je? Of nee, doe maar koffie. Ik wou er wat bij doen. Zeg, jongeman, wat is er nou leuk aan dat pijltjes gooien? Dat is geen pijltjes gooien, vrouw. Dat is darten. En darten is een sport. Oh ja? Haha, een sport? Nou, zo lust ik er nog wel in. Goedemiddag allemaal. Hoi. Karel? Ja. Heb jij toevallig wat van Willem de Koning gehoord? Die ligt in het hospitaal. Welk hospitaal? Ja, we hebben hier maar één hospitaal. Wat heeft hij precies? Iets onduidelijks. Ja, hoezo iets onduidelijks? God, dames, wat heb ik u lang niet maar gezien. Zie, kom erbij. Wij zitten met u beiden. Goed, goed. Ja, goed. Zeg, Willem, ligt in het hospitaal. Ja, dat hoor ik ook even van Karel, iets onduidelijks. God, stil zijn zonder onze Willem. Het is een hele gangen. Ja, dat is het. Ha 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 ha!
daar is die weer! Ja, dat lig ik ook, maar ik kom even mijn borreltje halen. Heb je bij je zin? Ja. Waar moet ik bij je? Nee. Je moet terug naar het ziekenhuis, want hier ben je niet verzekerd. Ja, Willem, daar komen ongelukken van. Ach, er gebeuren in het ziekenhuis meer ongelukken dan buiten het ziekenhuis. Ga dan even maar in. Zet hier nog even de bomen aan. Ja, Joris, je pink wel. Even stil. Mevrouw is aan het voordragen uit eigen werk. Ja, dat zei je daar net ook al. Ja. Nou, eigen werk, heeft zij dat geschreven dan? Nee, Helverstijd van de Zijde. Ja. Die heeft in het hospitaal gelegen. Ja. En dat leest mevrouw Jordans nu voor. Ja. En omdat het hospitaal weer over Veenoord, zeg ik dus uit eigen werk. Ga maar door. Nee, want ik word toch niet geluisterd. Willem, kom op nou. Ik breng je terug naar het ziekenhuis. Dit kan echt niet. Kom op. Oh, Gerda. Niemand mist me daar. En trouwens, het was een kleine moeite om even over te wippen. Karel, eerst mijn borreltje en dan een potje dat. Kom, ga mee. Natuurlijk, Willem. Ja. Nou, willen jullie het verhaal dan nog verder horen? Nee, laat maar. Mevrouw Jordans. Ja? Ik ga nu inschenken. Ik denk... Ja. Het gebruikelijke recept? Ja, ik wil ook een borrel. Twee citroentjes met suiker. Ja, nou mag erbij hoor. En een oude klare voor meneer? Nee, Schrichting, nee. Doe mij maar eens een jongen. Hè? Ja, ik heb gelezen dat je daar jong van blijft. En na alles wat ik heb meegemaakt met volkstuins en wat jullie helemaal niet interesseert, wil ik daar wel aan toe. Dus doe mij maar een jongen. Ja. Zo zoenig, hè? Laken licht beschadigd. Dat weet je niet. Wat heb je gezien? Het is niet zo ernstig, maar doe een beetje voorzichtig. Dan man, jij denkt toch niet dat je van jong in je leven jong blijft? Trouwens, hebben jullie van de week in het Haarlems Dagblad gelezen dat ze het Marinehospitaal willen gaan verjongen? Och, ze heeft de klok weer eens horen luiden, maar weet niet waar de klepel hangt. Ze willen het beddenaantal in alle ziekenhuizen in heel Kennemerland terugbrengen. Minimaliseren. Nee, Willem, verjongen staat er. Ach, jij lijkt wel een politica. Nou. Mensen, alsjeblieft, geen politiek in mijn café en al helemaal geen sluiting Marinehospitaal. Ik schenk nog even bij, zeker weten, dat Marinehospitaal blijft open. Ja. Nou, Schrichting, dat weet ik nog niet van net. Nee, je weet hoe het gegaan is met mijn kruidenierzaak, hè? Hier op de hoek, hè? Ze zijn ook altijd komen. Die kruideniers krijgen jou niet weg, die supermarkten krijgen jou niet weg. Jij hoort bovenveen, jij zal hier altijd blijven. Jij hebt te veel persoonlijkheid, zeiden ze nog. En wat is er gebeurd? Dan, ik zie jou nog door die dijk fietsen. Op die grote fiets met die hele grote wat is er gebeurd? De grote jongens hebben het gewonnen van de kleintjes. En dat gaat er met het Marinehospitaal ook gebeuren. Let op mijn woorden. Nou zeg je, maar waar moet ik dan heen als ik ziek word? Ik en de rest van stikken. Weet je wat jij eens bedoelt? Ja? Jij moet eens aan een ander denken en niet zo erg aan jezelf. Weet je wat een leuke optie is? Ja? Denk eens aan mij. Karel, het volgende rondje is van mij en lieve mensen vragen een toast op mijn gezondheid. Goedemiddag. Je verloofde? Karel, doet er niet zo raar. Deze vrouw is de beste verpleegster van het hospitaal. Daarom heb ik er eens uitgenodigd. Om samen het glas tegen elkaar kunnen. Niet waar, zuster Douma? Ik doe wat ik doe en ik kan wat ik kan. Dat is gewoon mijn werk. Niet zo bescheiden, zuster. Niet zo bescheiden. Maar zuster, nu we er toch zijn, wilt u misschien even kijken of het infuus van de koning goed doorloopt? Ja. En daarvoor staat hij. De koning? Wat doe jij hier? Een beetje... in een groep te houden in plaats van doodziek in je bed te liggen? Ik was toevallig in de
De buurt is voor jou en dat is die van het hospitaal. Fort, fort en vlug een beetje. Hier spreekt u vechten. Ja, geweldig. En Karel, heb ik iets te veel gezegd? Zuster, wat wilt u drinken? Een dubbelier never. De koning, ik pik dit niet, hè. Naar huis en een beetje vlug. Karel. Hey, meiden. Adrie is er al. En met een alleraardigste dame. Oh, maar wij komen niet voor verschoor. Voor wie dan wel? Voor Tom. Hij is uitgenodigd om op het dart. Niet waar, Tom? Heb ik u uitgenodigd? Ja, jij hebt ons toch uitgenodigd om te komen darten? Is dat zo? Ja, dat is zo! Zussen, ik breng hem wel even terug naar het hospitaal. Ja, en wie bestuurt dan geen bus? Oh, dat doe ik. Kijk nou eens uit voor dat slangetje en naar dat dingetje moet je kijken. Wat moet ik heb een groot rijbewijs. Verschoor, je hebt jullie van altijd wel goed opgeleid. Dus dat komt is, er wordt op de patiënten getrapt. Nou ja, ja, door helpsteen. Nou, ik praat niet over patiënten. Oh, hij wel over u. Wat zei hij dan? Zou ik willen weten? Nee. Ik ken u, zuster, daar u kwam vroeger ook in mijn kruidenierzaak. Ja. Karel, kun je ons nog een klein rondje schenken hier? Ja, zo geplaatst. Is dat zo? Ja, dat is zo! Ja, dat is sympathiek van je, Tom. Karel, als je er toch bezig bent, schenk ons ook nog een keer bij. Oh, dus. Ja, been kan je niet lopen. Ja, precies. Nog even. Ja, kijk, hè. Hij zei niks, maar hij schreef dat aan de dokter. Nee, hey, is het kan. Vrijdag. Ja, zal ik het even voorlezen? Nou, niet echt. Hé, hey, dat Franse, jongen, hoe is het? Je blijft het toch wel inzetten voor het hospitaal, hè? Haha, Adrie, je kent me toch. Ik laat het hospitaal echt niet vallen. Daar is dit ziekenhuis mij veel te dierbaar voor. Dat mag ik het horen. Adrie, mag ik je even voorstellen aan mevrouw Marcella de Vries, gedeputeerde bij de provincie Noord-Holland. Ach, ben je dokter Verschoor? De manier waarop u mijn naam uitspreekt intrigeert me, mijn lieve mevrouw. Ik ben inderdaad dokter Verschoor, maar zeg maar Adrie. Waarom wilt u het eigenlijk weten? Ik heb veel over u gehoord. Ik hoop alleen maar goede dingen. Nou, tijdens de laatste vergadering op het provinciehuis. Zullen wij nog een broodje nemen, dokter? Nou, zullen we nog een broodje nemen, dokter? Ik heb mijn naam meerdere malen horen noemen. Ja, en ik mag natuurlijk helemaal niet uit de school klappen. Maar dokter, wees toch op uw hoede. Op mijn hoede? Ja, in verband met de sluiting van het Marine Hospitaal. Op onze gezondheid, dokter Verschoor. Onze gezondheid, dokter Verschoor. Er zijn bijvoorbeeld ook mensen die een spelletje spelen, dokter. Is het waar dat er militaire artsen in opspraak zijn geraakt? In opspraak? Hoe bedoel je? Het verhaal gaat dat militaire artsen en specialisten met een top inkomen op defensie ook nog inkomen hadden uit particuliere bedrijven. En die activiteiten die voeren ze uit met militair personeel, militaire apparatuur in die militaire ziekenhuizen, dokter. Ja, maar... als ik u nu eens wat te drinken aanbied, krijg ik dan misschien nog wat te horen? Dokter, zou mij niet doen spreken, dokter. Nee. Nou, zal ik anders zuster Douma maar even nu voorstellen. Frans? Frans, waar ben je? Frans, kom er even weg. Marcella? Ik mag wel Marcella zeggen? Ja hoor, inderdaad. Adrie is het. Adrie. Ja. Zuster Douma is mijn beste verpleegster. Oh! Ik doe het gevoel en ik weet wat ik hang, zeg. Ja, zeg maar, hè. Ik kwam vroeger altijd in de apotheek van mijn vader, nietwaar? Apotheek? Ja, de Elswoud, die schuimt tegenover. De Karel schijnt nog eens even als je wil. Ja, goed. Frans, lieve mensen! Frans, ik vind dit een enige kroeg. Hier wil ik wel vaker komen. Nou, Marcella, graag wil ik je daar verder in begeleiden. Ja, ik ook wel, ja. Nou mensen, Willem de Koning ligt weer veilig in zijn bed. En ze hadden hem nog helemaal niet gemist daar. Marcella, ik heb een heel goed idee. Als ik jou nou eens een rondleiding geef op het ziekenhuis, privé rondleiding, dan weet je hoe het ziekenhuis er van binnen uitziet als je over ons praat op de vergadering. Kom. Ja, mensen, maar ik even jullie aandacht. Verleidelijk, dat is wel verschoor, maar ik kan het niet doen, want ik ben zakelijk en wel weer gescheiden. Ze is gewoon een beetje overmoedig omdat ze hier met dokter Verschoor is. Nee, ik wel juist. Kijk, mensen, even uw aandacht. Hier voor je staat zuster die niet wil dat de hospitaal gaat. Ja, kom maar weer. Wat er ook gebeurt. Wat er ook.
ook gebeurt, ik zal persoonlijk zorg dragen dat het hospitaal nooit gaat verdwijnen. Ik en het hospitaal zullen altijd blijven bestaan. Proost. Ja. Proost, zuster. Een vrouwtje of liefdestrauma, wij zijn altijd aan jouw hand. Vertel het ons maar, zuster Dalma, stort je hart maar bij ons uit. Voor jouw pikant relatiedrama, zijn wij jouw beste Ik wacht
tropische ziekte? Zeker. Maar gaat jullie in quarantaine? In deze simulatie meegaan? Nee, nee, natuurlijk niet. Dat doet een marinearts niet. Nooit. Kijken of onze actie lukt. Ja, maar het is
Zuster, waarom mogen wij dit ziekenhuis niet uit? Er zijn mensen opgenomen met een heel besmettelijke ziekte. Ja. Oh, die drie van die naam. Je bedoelt? Oh, nou, die drie, die kwamen gisteravond die vragen of we meededen aan hun actie. Uien onder de oksels? Zo ziek zijn ze nu dat ze denken dat ze daar beter van worden. En ze proberen het hele ziekenhuis daarvan te overtuigen. Vreselijk. Ja. Zuster, ik zal hem maar zeggen zoals het is, hè. Nou. U belaast de kluit. Ja, ik hoorde van mesdag gisteren wat mond. Een dokter mag niet over zijn patiënten praten. Nee, maar hier wel. Ik kon het ook helaas niet verstaan. Oh! Oh! Zeg Roy, wat is dit voor vertoning? Oh. Hij was van toeval. Hij moet direct naar de sociaal-medische dienst in Driehuis. En dan moet ik misschien je wat een klok erop gelijk. Doe ze even opstaan. Doe ze even normaal. Wat is dit allemaal voor een gedoe hier, op deze zaal? Wat gebeurt hier? Ik denk dat de Roy ook die verschrikkelijke tropische ziekte heeft opgelopen. Nee, echt niet. Hoe weten wij dat zo zeker, de Roy? Als zuster, leg hem eens even in bed, gaan we even onderzoeken. Och, och, och. Of het nou pestwater is, vruchtwater, ik zeg maar zo. In principe komt het allemaal op hetzelfde neer. Het is een strandpool for life. En ieder mens heeft zijn plek op de aarde. Of het nou hier is... Nee, geloof me alsjeblieft. Ik denk maar alsof ik wil uit het ziekenhuis. Ik wil gewoon naar huis. Ik ben echt niet ziek. Ah, dus u beweert dat u niet ziek bent? Ik ken deze verschijnselen, dokter. Ik ben precies op de hoogte. Hij is echt ziek. Ach, en hoe weet u dat zo zeker, zuster Dalma? Mijn oom heeft voor de missie gewerkt en als zendeling. En van hem heb ik van deze symptomen gehoord. Voor de missie. En waar was uw oom zendeling? Belgisch Congo. Belgisch Congo? Belgisch Congo? Zijn ze toch allemaal in Belgisch Congo geweest? Inderdaad. Zuster, loop hem alstublieft. Ik ben echt niet ziek. Kijk hier. De Roy, hou jij je even heel rustig, anders word je vastgelopen. Zuster, gaat u gaan. Hé, welk bestaansrechten, mensen? Dat wordt bepaald door je medemens. Oh, zeg, wat horen wij voor afschuwelijk geschreeuw? Wie is er hier vermoord? U heeft toch wel zo geschreeuwd in het begin van uw ziekte? Ik? Ja, bij de geest. Oh ja, is waar. Ja. Nee, zuster, geloof me alstublieft, ik ben echt niet ziek. Ja, dat zal allemaal wel. Ja, lieverd. Deze ziekte begint bij je hersenen, zakt naar beneden. Krijg je heel ernstige darmkrampen. Dat geeft verder niet, want het komt er weer uit. Hartstikke pijn. Lach nou nog eens. Ik heb een beetje last van hoofdpijn. Nee. Dat begint ermee. Ja, zuster. Ja, jij? Ik voel wat IAE opkomen. Meld dit ogenblikkelijk aan de dokter, dan word je zo meteen gehaald voor een uitgebreid onderzoek. Ja. Gelukkig zijn we er nog op tijd bij. Ja, dat gaan we doen. Onderofficieren, manschappen en burgers. Van het ministerie van Volksgezondheid heb ik zojuist de opdracht gekregen dit ziekenhuis in quarantaine te stellen, omdat er in dit ziekenhuis patiënten zijn opgenomen met een zeer besmettelijke ziekte. Dat betekent voor iedereen dat u allen in het ziekenhuis zult moeten blijven. Dat er geen nieuwe patiënten kunnen worden opgenomen, laat staan patiënten kunnen worden ontslagen. Dit ziekenhuis, met andere woorden, is de komende tijd uw thuis. We zullen met de grootst mogelijke zorgvuldigheid moeten handelen. Het licht staat voor iedereen op rood. Volg de orders op die gegeven zullen worden door mij. Dit is een orde, hier kan niet over gediscussieerd worden en is dat begrepen? Jawel, commandant! Thank you.
Hoe lang duurt die quarantaine al? 3 dagen pas, dokter. Het heeft wel iets, vindt u niet? Het heeft wel iets? Ja. Het heeft wel iets. Zuster Douma, ik vind dit helemaal niks. Heel die quarantaine, ik vind het helemaal niks. Harry, ander nou weer. Luister eens even. Ik heb van het land net de bloeduitslagen binnengekregen. Oh. En 1 voor 1 zijn die waarden van de koffergangers volkomen normaal. Kijk maar, ja, ik vraag jou, wat gebeurt hier? Waar zijn wij in hemelsnaam mee bezig? Ik denk dat het heel goed is dat de patiënten gezond zijn. Frits, jij wilt toch ook dat het hospitaal open blijft? Uiteraard, uiteraard. Wat mag gebeuren, Frits? Hoe vaak wordt het niet gezegd bij de manier? Stel je dienstbaar op van de slag. Ik doe het. En ik vraag jou hetzelfde te doen. Nou, ik ga even slapen, zuster. Ik weet niet wat u gaat doen, maar ik ben doodmoe. Dan gaat u slapen nog even. Gewoon op de zolder van de manschappen. De kamer van Kleinhuis. Hoezo? Wil u soms even langskomen? Van harte welkom, hoor. Goedenacht, zuster. Zeg, Andrea? Ja, zuster? Even een vraagje. Als jij naar die zolder loopt van die manschappen... Ja. Wel nieuwsgierig, hoor. Hoe loop jij dan eigenlijk? Voor gewoon. Via de trap in het portaal. Maar wilt u wat anders? Ah. Op de wip of zo? Boulevard de la Coutière? Wat een nonsens! Zuster Douma, ik wou je nog even wat vragen. Weet u misschien van hier meer van? Nou, ik bedoel op de quarantaine. Het is wel zo dat deze quarantaine mogelijk in dienst staat van de Koninklijke Marine, opdat ons Marine Hospitaal kan blijven bestaan. En nou ja, dat u en ik, wij samen dus, deze quarantaine kunnen steunen tot nut van het algemeen. Ja, ja, nou u moet het maar zo zien als arbeid adelt of iets dergelijks. En ik moet even weg, dokter. Ja, waar gaat u nu naartoe? Licht roemt. Lieve zusters, luister eens eventjes. Zal ik eens wat vertellen? Als een mens, hè, als het aura van een mens gestoord is of verstoord wordt, weet je wat er dan gebeurt? Nee. Zal ik het te zeggen? Dan gaat het klimaat veranderen. Fred! Ja, zuster. Dat heeft verschoord of niet verdiend om te zonder te moeten slapen van die manschappen. Hij had toch een behoorlijke kamer kunnen hebben? Leer mij die matrozen kennen. Vuile sokken, vieze onderbroeken, onopgemaakte bedden. Bent u daar wel eens geweest al? Nee, waar zie je me vooraan? Ja. Zeg, ga jij eens even bij Dalman kijken, want ik vond hem al onrustig net. Oh, nou, ik weer? Ja, oké, okay, zuster. Ja. Zeg, zuster, ik was net bij meneer Dalman, maar er is echt helemaal niets aan de hand met meneer Dalman, dat is fijn. Maar er heerst hier wel een heel raar sfeertje. Vertel eens, wat is er aan de hand? Ach, kind, iedereen is gewoon moe. Ja, lekker makkelijk. Iedereen is gewoon moe. Over moe gesproken, ik ga ook even een uurtje liggen, want die quarantaine breekt me behoorlijk op. Nou, weet u, volgens mij is het gewoon een actie. Op een hele zure wijze manier bedacht. Kom je daar nou bij? Ja. Jij moet ook even een uurtje gaan liggen. Dat zal me goed doen. Nee, ik blijf bij de patiënt. Nou, even een uurtje ben ik weer terug. Zuster, heb je de boulevard nog te vinden? Ja. Dat soort opmerkingen ben ik niet gebied. Hoor je dat? Ik ben niet geschreven.
Dan zit u wel hoog op. Ja, maar die hoog gaat de lucht ook een stuk frisser. Kunt u er langs? Ja. Zo. Nou. Goedenavond. Als u dokter Verschoor zoekt, dan moet u nog 3 dagen per verder zijn. Oh, nou, nee. Nee, ik zoek een kat. Die kat die is opgenomen. Ja, belachelijk dat ze katten hier tegenwoordig ook gewoon de patiënten mee laten komen. Die kat is het meest in het daghout. En die moet ik zoeken. En net zei ik nog tegen die kat. Ja, nou, is het zo vreemd hoor, zuster. Ja, toch fijn wordt hier ook gewoon geopereerd in het ziekenhuis. Ja, vind je dat nou niet belachelijk? Dat zo'n chirurg zo'n vis over die mensen. Daar snap ik helemaal niet van. U wilde er dan? Ja, graag. Als je dokter Verschoor zoekt, ik kom er met hem aan. Oh, echt waar? Ik bedoel, uitleggen, ik ben bij de vrijwillige brandweer en ik moet hier mijn oefeningen doen, want ik heb ontzettend last van hoogtevrees. En ik dacht, met die quarantaine hebben we daar mooi de tijd voor. Dus ik denk, ik ga mijn oefeningen even doen. Begrijp je? Begrijp het helemaal. Oh! Hey, dag zuster, u ook hier? Wat doet u nou weer met uw oog hier? Net zoals ik zeg, u ook hier. Deze berg wordt ook op de Eeuwsroepen genoemd. En omdat ik daar weinig van weet, ben ik op verkenning, zoals een echte scout. Oh, nou, ik denk niet dat ik daarvoor kom. Het zou toch kunnen? Een mens is ook maar een mens. En een mens moet toch af en toe wat, vind je niet? Nou, dat vind ik niet. Prettige avond verder. Voor u ook, zuster? Mag ik liever? Hospitaal sluiten. De pezen moet maar eens goed door de politiek. Het hospitaal heeft een functie in Bloemendaal. Er moeten bedden ingeleverd worden. Als jullie ons beleid accepteren, accepteer je dan ook dat het hospitaal open blijft. Wat is Overveen zonder marinehospitaal? De marine bepaalt niet. De deputeerde Staten zeker wel. U was voor Bloemendaal. Ik kan zo weinig. Ik sta met mijn rug tegen de muur. Ik bezuinig eigenlijk nog wel de zin. Eindelijk is er verstandig woord in de politiek. Maar dat gehaktak gaat over de hoofden van onze patiënten heen. Wij dragen er zorg voor dat dit hospitaal zal blijven. Wat
kunnen we van Den Helder verwachten? Niets. Zeker als Den Haag beslist. Den Haag weet niet waar ze mee bezig zijn. Het marinehospitaal hoort bij Overveen. Overveen is het marinehospitaal. Niet overdrijven, dat is al genoeg gebeurd. Het marinehospitaal is een politieke speelbal geworden. We moeten niet nadenken, we moeten gewoon doen. We moeten de boel gewoon schoonmaken. Het marinehospitaal moet blijven. Als ziekenhuis van de marine. De koninklijke marine en de gemeente Bloemendaal. Wat is onze toekomst? Er is geen toekomst meer. Ach, natuurlijk, er zal altijd een toekomst zijn. Staatssecretaris, het spijt me dat ik het moet zeggen, maar het hospitaal gaat definitief dicht. Ja. Alle officieren, onderofficieren en manschappen waren bij deze jobstijding aanwezig. Tijdens de toespraak keek ik naar buiten en zag ik nog die twee geiten staan, weet je wel, Frits, die we hebben uitgekocht om het tuinman uit te sparen. Waarvoor? Nou is het een feit. Karel, geef me een borrel. Karel. Huisjes. Adrie is er al. Oh, wij komen niet voor Adrie. Wij komen voor Tom. Om te darten. Zijn we al de recept? Wat doe je daarmee? Op de dames wat willen drinken. Schrijf maar gewoon wat in. Oké? Dokter Verschoor, waar ben je? Zeg nou eens eerlijk. Bent u boos op ons? Ja, een beetje. Mijn lieve mevrouw Velsen, ik had als medicus natuurlijk in de gaten dat ik werd bedonderd. Maar ja, voor de goede zaak zijn Van Mesdag en ik erin meegegaan. Van Mesdag ook? Ja, die man is niet zo beroerd. Dokter, wanneer gaat het hospitaal nu definitief dicht? Ja, dat is nog niet helemaal bekend. We hebben eerst opdracht gekregen om geen EBO meer uit te voeren. Vervolgens gaan de afdelingen sluiten en ja, uiteindelijk ook de poliklinieken. En wat gaat er met dat gebouw gebeuren? Ja, van mij het schelen, laat ze het van mij maar in de hek steken. Karel, ik ga geef jij ons maar eens een rondje, Karel. Jij hebt altijd goed verdiend met de jongens van de marine. Hallo allemaal, er is niet! Nou, kom maar binnen, dan kan mij allemaal geen tonnen meer schelen. Weet je wat? Neem een borrel van me en dan proosten we op de staatssecretaris. Op de staatssecretaris? Zijn jullie mal geworden? Ja. Helemaal niks op de staatssecretaris. Ik heb jullie beloofd dat het ziekenhuis niet gaat sluiten. Dus, op het hospitaal. Ja, op het hospitaal. En op mij. Op Suzanne. Wat bent u van plan? Wacht maar af, dokter. Ja, wacht maar af, dokter. Nou, op zuster Dauma dan? Ja, nou ja, zuster Dauma. Oh, yeah, no.
moment is daar. Officieren, onderofficieren, manschappen en burgers van OVP. Na 42 jaar zal de vlag van ons marinehospitaal voorgoed gestreken worden. We hebben er alles aan gedaan om het hospitaal open te houden, maar de politiek heeft het uiteindelijk gewonnen. En ons hospitaal is thans in handen van een staatssecretaris. En staatssecretaris, we hebben eigenlijk maar één vraag. Zult u goed voor ons hospitaal zorgen? Laat het hospitaal niet buitengaats dobberen. Zorg ervoor dat het buiswater regelmatig opgedweild wordt en dat de baroes en baantjesgasten die thans over dit gebouw gaan regeren, dat met respect zullen doen voor Villa Duinrust. Excellentie, motiveer alle nieuwe hens opdat dit monumentale pand niet verloren zal gaan. En u allen hier aanwezig, ik dank u hartelijk voor de enorme steun die u ons gegeven heeft in de strijd om het hospitaal open te houden. En u, inwoners van Overveen, u bent voor uw zorg aangewezen op de gemeente Haarlem. Ook u danken we voor de steun tot het laatste moment om dit prachtige gebouw in stand te houden. Salut, hic in portu navigas. Nou, tabé dan. Marine Hospitaal Overveen. Met die kakkies. Kakkies? Ja, je hebt ze lelijk verzwikt. Dan moest je ook zo nodig het hek overklimmen. Is toch niet voor niks een keurig pad aangelegd bij de hogeschool in Holland? Dat je gewoon overheen kunnen lopen. Het lijkt de marine wel met dat wilde brassen gedoe. Zuster Jordans, wilt u even een nieuwe afspraak maken over de 10 dagen graag terug? En jij rustig aan, hè? Steeds met die pootjes omhoog. Volgende patiënt. Met wie heb ik het genoegen? Zuster, kent u me niet meer? Ah, de koning. Ik blijf u altijd trouw. Wat mankeert eraan? Last van mijn maag. Eén advies, voorlopig niet meer naar Slichting. Maar zuster. Dag meneer de koning. Het Marine Hospitaal Overveen, zuster Jordans. Ja? Oh, ja. Man uit de bocht gevlogen. Zeer ernstig gewond. Ter hoogte van? Ingang Kennemerduin. Ja? Ja, natuurlijk. We komen eraan. Zo snel mogelijk. Ja. Ja, natuurlijk. Ja, ja, ja. Dag. Welman, Velsen. Er is een ongeval gebeurd op de zeeweg. Ter hoogte van de ingang van de Kennemerduinen. Met spoed uitrukken en wel onmiddellijk. Thank you.
meer onder verantwoordelijkheid van de minister of in dienst van Defensie, maar onder mijn verantwoordelijkheid. Ik haal het ziekenhuis weer terug in de commandolijn en wel in die van mij. Is dat begrepen? Ja, commandant! Jawel, zuster Dama! Jawel, zuster Dama! Zo'n belangrijk instituut als dit, met zijn eigen cultuur en zijn eigen identiteit, mag niet verdwijnen. Is dat duidelijk? Jawel, zuster Dama! Geef... Ah!